Het Erasmus MC Hart- en Vaatinstituut is een instituut dat alle kennis en kunde bundelt op het gebied van hart- en vaatziekten dat aanwezig is in het Erasmus MC. Binnen het Hart- en Vaatinstituut werken eigenlijk alle specialismen samen die zich bezighouden met de zorg voor patiënten met hart- en vaatziekten. Dus de reden om het Hart-Vaatinstituut op te richten ligt vooral in het feit dat wij in Nederland heel veel patiënten met hart-vaatziekten hebben. En ook dat we kunnen voorzien in de toekomst dat er nog steeds meer patiënten bijkomen. Bovendien is het zo dat patiënten vaak niet één hart- en vaatziekte hebben, maar meerdere. En daarvoor is het echt nodig om binnen het Erasmus MC de krachten te bundelen. Dan moet je denken aan onderzoek, onderwijs en patiëntenzorg. Onderzoek is ontzettend belangrijk, want zonder onderzoek is er geen vernieuwing. Onderzoek is ook heel belangrijk omdat hart- en vaatziekten niet hetzelfde blijven. Maar we zien dat in de loop van de tijden hart- en vaatziekten veranderen. En dus ook daar moeten we op inspelen. Wij doen binnen de experimentele cardiologie vooral laboratoriumgebonden onderzoek naar hart- en vaatziekten. Uiteindelijk om beter te begrijpen hoe hart- en vaatziekten ontstaan, hoe het zich ontwikkelt, hoe je het beter kunt diagnosticeren en hoe je ook uiteindelijk betere behandelingen voor de patiënten kunt ontwikkelen. De samenwerking vindt niet alleen plaats binnen het Hart- en Vaatinstituut, maar dat doen we ook met partners daarbuiten. Met andere universitair medische centra, maar ook met technische universiteiten. En in het bijzonder voor het Rotterdamse Hart- en Vaatinstituut is dan natuurlijk de TU Delft. Een prachtige ontwikkeling waar het Erasmus MC en artsen binnen het Erasmus MC leidend in zijn geweest, is bijvoorbeeld de behandeling van het acute hartinfarct. En de slagaders kunnen verstopt zijn of ze kunnen juist heel erg verwijd zijn en daardoor kunnen ze kapot scheuren. Dus we kunnen de dichte slagaders kunnen we bijvoorbeeld met een omleiding kunnen we daar omheen werken om te zorgen dat er toch weer bloed komt. Een enorm verwijde slagader kunnen we helemaal herstellen, dus een stuk ertussen uithalen. Of met zo'n minimaal invasieve manier door via de lies eigenlijk een stent in te plaatsen. Dus dan beschermen we hem van binnenuit en dan kan hij niet meer kapot gaan. Het Hart- en Vaatinstituut is er voor iedereen, van jong tot oud, een leven lang. Dat is waar we voor staan en dat is waar ons hart sneller van gaat kloppen. Zo'n 90% van alle hart- en herseninfarcten hangt samen met een aantal belangrijke risicofactoren. Zoals hoge bloeddruk, hoog cholesterol, roken, overgewicht en suikerziekte. Aanpassing in leefstijl in combinatie met medicatie kan veel gezondheidswinst opleveren voor onze patiënten. Wij bieden preventie via vroege opsporing, voorlichting en begeleiding van leefstijlfactoren. En zo zetten we ons in op het steeds beter onder controle krijgen van hart- en vaatziekten. Binnen het Erasmus MC Hart- en Vaatinstituut heeft de patiënt de hoofdrol. Samen met de patiënt werken we aan de voor hem of haar beste zorg en uitkomsten. De patiënt heeft daarbij zelf de regie over de behandeling. Naast onderzoek en patiëntenzorg is ook onderwijs heel erg belangrijk voor het Erasmus MC Hart- en Vaatinstituut. We willen namelijk ook onze nieuwe generatie toponderzoekers en topbehandelaars opleiden. Om dat te doen hebben we een breed opleidingsprogramma in elkaar gezet. Eigenlijk breder dan strikt noodzakelijk is voor de individuele vakgebieden. Maar daarmee geven we veel bagage mee aan de mensen die we opleiden en maken ons ook uniek in Nederland. Het Erasmus MC Hart- en Vaatinstituut zet zich in voor een goede hart-vaatgezondheid van onze patiënten. We willen onze behandeling, die al goed is, nog verder verbeteren. Tegelijkertijd willen we werken aan de negatieve impact van hart- en vaatziekten op de samenleving. Die willen we zoveel mogelijk omlaag brengen. Als Rotterdams instituut willen we impact maken in de regio, nationaal en internationaal. Thank you.